Boven tegen de plank staan ze alweer Teun de Bok, Vinnie Korving, Levi van Hoften, Brian Boomkens, Donne van Spankeren, Rob Doren, Erik Peters en natuurlijk Matthijs Stam. Succes heren, boyscategorie 7 jaar en jonger. Watch the gate, watch the riders, komt ie met Peters, die is goed weg. Maar Matthijs Stam is heel slecht weg. Matthijs Stam gaat dan van 4 naar 3 en moet dus nu in gaan halen. Wie zit er nog meer bij, wie zijn goed vertrokken? Zijn we daar ook Levi van Hoften goed weg zijn? Vinnie Korving, op stoom, ja Peters, die is los. Daar komt Stam. Stam is nu teruggekomen naar die tweede positie. En dan, hij ligt meters achter Peters. Peters is op dreef. Sprintje over die bultenen en hij rijdt er weg. De derde plaats, we hadden het gezien, naar Levi van Hoften. En die krijgt dan wat concurrentie van Donne van Spankeren. Donne van Spankeren buitenom binnendoor. Ja, van 4 naar 3 naar 2. Oh, Donne, het ging hem bijna lukken daar. Nu weer terug naar de derde positie. Met Stam weer voor hem. Ja, Peters, die is al bijna thuis. Laatste bochtje voor deze man. Sprintje richting de finishlijn. En hij gaat het doen hoor, in deze Promo Cup. En wie weet, een goede generale voor morgen. Erik Peters, de winnaar in deze Promo Cup Boys 7 jaar en jonger. Zo de B-finale van de Boys 8 jaar.